Mag ik heel even je aandacht? Nee, echte aandacht en niet met een schuin oog, want dit bericht gaat ook jou aan. Tijdens de coronatijd heb je ongetwijfeld veel aan Blackbox gehad. Intussen kijk je wat minder vaak en heb je misschien moeite met al dat heftige nieuws. Je hebt de draad weer opgepakt. Je bent het leven weer gaan omarmen. En dat is heel goed. Zorg goed voor jezelf en voor de mensen die je belangrijk vindt. Maar vergeet niet dat de krachten die in 2020 onze vrijheid hebben geprobeerd te elimineren, niet zijn verdwenen. Ik ga je niet lastigvallen met wat er allemaal niet klopt en wat er allemaal mankeert aan die wereld daarbuiten. Maar er is één zorg die ik wel met je wil delen. Bestaan wij over een jaar nog? Wat ons betreft wel, maar het is een ongelijke strijd. De effecten van de toenemende censuur. De effecten van de teruglopende donaties. Ze kunnen ons fataal worden en dan zouden alle inspanningen voor niets zijn geweest. En buiten dat, de klus is nog lang niet geklaard. Jullie, de donateurs, zijn de reden waarom we bestaan. We hebben geen staatssteun, geen subsidies, geen investeerders, geen sponsoren. We zijn 100% onafhankelijk. En jij, jullie, de donateurs, zijn de enige reden waarom we bestaan. En daar zijn we jullie ontzettend dankbaar voor. Maar de strijd is nog lang niet gestreden. En daarom vraag ik je wederom om ons te steunen. Zodat wij kunnen blijven doen wat we moeten doen. Voor jou, voor je kinderen en voor een toekomst van ons allemaal. In een poging de PR-oorlog te winnen, toont Israël beelden van gruweldaden begaan door Hamas aan buitenlandse journalisten. Eergisteren zijn er 3 pagina's uitgelekt uit het achtergehouden manifest van de Nashville schoolshooter in Amerika. Waarom werd het document achtergehouden en wat staat hierin? En de zowel beroemde als beruchte CPB-doorrekeningen van de verkiezingsprogramma's zijn vandaag gepubliceerd. Wat zijn de conclusies en hoe serieus dienen we die te nemen? Het is vandaag woensdag 8 november. Mijn naam is Ancelle van der Leest en je kijkt naar Blackbox Today. Ja, welkom thuis en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe uitzending van Blackbox Today. Welkom ook aan mijn gasten. Te beginnen met onze eigen David Boerstra, redacteur bij Blackbox, Hans van Tellingen, politicus en BVNL en ondernemer. En Arno Wellens, financieel journalist. Welkom, leuk dat je er weer bent. Ik wil graag beginnen met jullie met het nieuws van de dag door te nemen. Namelijk het ammoniakprobleem. Dat zou grotendeels op te lossen zijn. David? Ja, nou, ik vind het goed nieuws om maar eens een keer mee te beginnen. Vaak is het toch enigszins negatief. Maar dit lijkt in oplossingen te denken. Deze professor, voormalig professor, Dr. Herman de Boer. Nou, met die achternaam zou je kunnen denken dat hij deels bevoordeeld is, beoordeeld is, maar ja, dat kun je van mij ook zeggen. Maar deze professor, die zegt, als je nou gewoon de poep en de pies scheidt, dan moet het lukken om het ammoniakprobleem op te lossen. En ik heb me wel vaker afgevraagd van, zullen ze dit dan ook echt gaan omarmen? Of zal het dan uiteindelijk toch om die veestapel blijken te gaan en niet zozeer om die ammoniak? Dus ik ben heel benieuwd of dit wordt omarmd. Maar het is in ieder geval een stap in de goede richting, denk ik, voor een probleem dat ons in de greep houdt. Arno? Heel kort vrij. Ik kom zelf van het platteland. Als je kijkt hoe een koe zijn ding doet, haar ding. Hoe gaan we dat... Gewoon één gat en een kloaka en daar gaat alles in en uit. Zoals je weet, daar kan ik ook niks aan doen. En het is natuurlijk in de stal waar het dan over gaat. We waren op een gegeven moment geavanceerde stallen. En hij zegt, van, ja, dan moet je dat niet gezamenlijk opvangen, maar dan moet je scheiden. Oké, nou, ik kom hierop terug. De vraag zou dan zijn, is er eigenlijk überhaupt wel een probleem? Nou ja, ik denk dat het een stok is om mee te slaan, dit hele stikstofdossier. Dat deugt van A tot Z niet. Maar als er dan wordt mee bewogen in dat frame, en ook dat wordt niet omarmd, dan is het misschien een teken aan de wand dat het toch niet zozeer om ammoniak gaat. Ja, dan gaan we naar Omtzigt. Namelijk, Pieter Omtzigt, wel of niet
torentje waardig. Wint Pieter Omtzigt de verkiezingen, dan treedt hij aan als premier van een volgend kabinet, mits hij dat met zijn gezin kan combineren. Hij bespreekt dit nu thuis, zegt Nicolien van Vroonhoven, nummer 2 op de lijst van Nieuw Sociaal Contract. Hans? Dan krijgen we een soort duo-premierschap. Dan moet er nog iemand bij. Ik las laatst nog het idee dat Kees van der Staaij van de SGP maar moest terugkomen in de politiek. En dan zou hij ook premier waardig zijn. Nee, maar weet je, ik kan er eens over en niks over zeggen. Het is gewoon de eigen afweging van de heer Omtzigt. Ik denk ook dat het hem juist in de kaart speelt om het nog zo lang mogelijk te rekken totdat hij daarover een besluit neemt. Dus ja, wat dat betreft politiek strategisch misschien wel een slimme zet. En we zien wel wat er gaat gebeuren. Hij moet eerst maar eens de grootste worden. Maar is het geloofwaardig dat hij daar nu pas over gaat denken en dat met zijn partner gaat overleggen nu pas? Ik weet dat hij echt overspannen is geweest. Ook van dichtbij, een echte burn-out. Dus hij zal wat dat betreft wel oprecht twijfelen. Maar van de zomer heeft hij heel lang nagedacht of hij überhaupt zijn eigen partij wilde hebben. Hij wist dat hij waarschijnlijk hoog in de peilingen zou komen te staan. Dat blijkt nu ook, op 30 zetels of misschien wel meer. Ja, dan is er kans aanwezig dat hij gevraagd wordt om premier te worden. Nou ja, ik denk dat hij daar gewoon ja zegt. Dat is mijn inschatting. Ja, en de kans is waarschijnlijk klein dat hij dat niet in ieder geval als een scenario in acht heeft genomen voordat hij... Dat zeg je heel erg mooi en heel erg mooi voorzichtig. En ik denk dat het klopt, Ancilla. Ja. Dankjewel, Hans. Dan gaan we naar India. Namelijk de Indiaanse stad New Delhi verbiedt het rijden in bepaalde auto's. We hebben de verkeerde foto daarvoor. Ja. Maar het is wel zo, dus... Ja, we moeten even een bruggetje maken van de dijken naar de auto's. Don't drive these cars in Delhi, government. In Delhi, government introduces fines of up to 20.000 rupees. Ja, Arno? Dat is een flink bedrag. Je mag het al delen door 100. Maar dan nog steeds. De salaris is in India natuurlijk een stuk lager. Waarom ik dit noem en belangrijk vind, is bij stikstof... Sorry, werd net al genoemd. Met ammoniak, dat is een verschijningsvorm. Zou je kunnen zeggen, is dat daar wel een soort waterbedeffect is. Omdat Nederland heeft zich gecommitteerd aan de WTO-afspraken. Dus als wij hier iets wegdoen, als wij zeggen Tata moet weg... dan gaat productie toch naar India. En daar hebben ze nu toevallig meer stikstof dan in Nederland. Oké. En daar heb je ook nog echte natuur, om het zo maar te zeggen. Met alle respect voor de Nederlandse natuur... Maar daar heb je tijgers in het wild rondlopen. Daar is toch net even wat mooier, wat echtere natuur. En dan zou je in de buurt daarvan zou je dan meer uitstoot krijgen van stikstoot als je het hier wegdoet. Ja. Dus dat leek me relevant. Zou het zo kunnen zijn dat mensen met een grote beurs dit voor lief nemen en de kleine man. Ja, absoluut. De Airbnb-chauffeurs. Ja, je kent ze in Nederland ook, hè? De mensen gewoon met te veel geld. We geen namen noemen, maar ik wil ze natuurlijk de vriend houden. Maar er zijn mensen die boetes in het geheel niet voelen en zeggen... ik doe gewoon en ik tik gewoon een paar duizend aan boetes af elk jaar of vaker. Ik ken mensen die dat doen en die zeggen... ik ga daardoor niet minder rijden. Ik heb één vriend, die is heel vermogend en die pakt altijd de vluchtstrook. Zat laatst bij mijn auto en dan zei ik... Goh, krijg je dan geen boetes? En, die krijgt hij ja, dat is iets van 5.000 of 6.000 per jaar. Ja. Zeg, is dat niet zonde? Hij zei, Arno, jij denkt verkeerd. Voor dat bedrag heb ik mijn eigen strook. Wauw, oké. Okay. Ja. Ja, dus niet alleen in Europa speelt dit. Ja. Absoluut, en het zijn communicerende vaten. Dat vergeten mensen vaak. Als Tata hier weggaat, die zegt, gaan we lekker naar India... en dan gaat het naar een gebied met meer stikstof. Dus waar echt meer stikstof uitstoot is dan hier. Ja, oké, okay, dankjewel Arno. Ja, er is steeds meer kritiek op het hardhandige optreden van Israël in de Gaza-strook. In de strijd om de publieke opinie toont het land beelden van gruweldaden begaan door Hamas aan buitenlandse journalisten. CBS News correspondent Roxana Saberi joins us now. Roxana, it's good to see you. You attended an IDF press conference today where you asked a spokesperson there about the criticism of Israel's campaign in Gaza and the loss of civilian life. What did they tell you? Yeah, I asked an IDF spokesperson, a Lieutenant Colonel Hecht, about the civilian casualties in Gaza, now at over 5,000 dead and more than 15,000 injured, according to Gaza's Ministry of Health. Lilia, he said, we are going to do as much as we can to not hurt civilians because that's not what we do, like they, meaning Hamas, did. But Hamas doesn't care about their people, he said, and they live entrenched themselves within the population. He added, we are not fighting the civilians in Gaza, but this is a very complex situation, and
and we'll make sure Hamas is eradicated. Now, Israeli authorities and some civilians I've spoken to are very aware of the growing criticism of Israel as images of women and children in Gaza killed and injured have spread across the world. And in fact, the reason for the press conference today was that the IDF wanted to show international journalists images, many of which had not been released yet, of some of the atrocities committed by Hamas on October 7th here. They were very gruesome images, and the IDF said they wanted to remind people of the enemy that Hamas is and what it's capable of. Lilia? Well, many would say one doesn't cancel out the other or justify the killing of civilians. Ja, Arno, jij was zelf aanwezig bij de Israëlische ambassade om de beelden te bekijken. Als eerste, hoe ben je daar terechtgekomen? Ze hadden me uitgenodigd. Oké, waren er nog meer journalisten? Was jij de enige? Hoe zag Telegraaf, Elsevier. Oké. Er waren niet superveel. Ze zeiden, de ambassade zelf zei van ze hadden in principe iedereen uitgenodigd. Mm-hmm. Ze waren best pissig. Tenminste, dat kon je opmaken uit de bewoordingen. Dat ook bijvoorbeeld NOS, die hadden ze wel uitgenodigd, had ook niet gereageerd, ook niet afgezegd. Dus dat is het. En ja, ik hoorde net het woord propagandastijd. Kijk, wat zij doen, wat zij zeggen is, en dat werd ook uitgelegd, is waarom zij niet kunnen praten. Dat is het. En daar kun je voor of tegen zijn. Mm-hmm. Merk ook, ik had het ook op mijn Twitter gezet van jongens, ik was daar. Ik zie wat een reacties en wat een haat dat losmaakt. Ik zou mensen toch willen oproepen om eventjes na te denken en even rustig te blijven, want dat heeft ook geen zin. Worden ze ook boos op mij, dan zeggen ze. Maar ik wil heel graag heel even terug naar hoe de dag eruit zag. Oh ja, okay. Gewoon de bijeenkomst zelf. Jullie zijn uitgenodigd. Ja. Er waren een handjevol journalisten, zeg je. Niet iedereen die is uitgenodigd, die is komen opdagen. Jullie worden ontvangen. En koffie, cake. En dan is er de Israëlische strijdkrachten. Die zetten een verbinding open. Mm-hmm. Waarbinnen dat kan. Dus op een gegeven moment zeggen ze, nou, we kunnen nu naar binnen. Gewoon naar een vergaderzaal. En dan ga je daar 40 minuten naar kijken. Oké, dus de beelden die eerder die zijn vrijgegeven aan het publiek, die zijn wel vrijgegeven aan jullie, een klein publiek. Niet alleen in Nederland, maar ook in andere landen, neem ik aan. Ja, dus de ambassadeur zat erbij en twee van zijn collega's, twee medewerkers. Ja. En welke context wordt er aan de beelden gegeven aan jullie van tevoren? Nou, wat zij doen is, wat zij zeiden, waarom ze dat doen, is omdat zij het punt willen uitleggen waarom zij zeggen, wij kunnen niet met Hamas praten. Oké. Okay. Dat is eigenlijk de. En de ambassadeur legt ook uit wat het Israëlische regeringsstandpunt is. Ja. En ik zeg dat nog maar een keer, want mensen worden dan boos op mij. Maar als je de regering vraagt, dus ik vroeg dat ook, van wat ga je hiermee doen? Waarom zitten we hier, zou je kunnen zeggen? Ja. Zij zeggen, als je ziet wat zij met onze kinderen hebben gedaan, dan kunnen wij niet praten. Praten is geen optie. Ook als je dat vraagt, maar vind je dat er een mate van proportionaliteit moet zijn? Dus ja, natuurlijk, mensenrechten, wij willen helemaal geen burgerdoden. Mm-hmm. Maar het is zo afschuwelijk dat ze zeggen, hier valt niet mee te praten. Oké, dus dat praten hoeft niet. Dus dat is de context die jullie is gegeven hierbij. Goed. Is er achteraf na de beelden ook nog, zijn jullie opgevangen op een bepaalde manier? Was er achteraf of vooraf tijd voor vragen of beide? Okay. Ja, ik had wel een aantal vragen waar ik echt mee zat. Ja? Ik heb wel van de gelegenheid gebruik gemaakt. Was er ruimte voor kritische vragen ook? Absoluut. Welke vragen heb je gesteld? Ik had er twee. Ik zei, het rare eraan aan die beelden is dat dat Hamas zelf GoPro's meeneemt om zeker te weten dat het gezien wordt. Mm-hmm. Dus je ziet bijvoorbeeld beelden in. Dat zie je wel eens op Twitter bijvoorbeeld van een dashcam. Ja. Dan zie je dat er kogels door de ruit gaan. Nou, dan zie je ook dus als dat gezin dan wordt aangetroffen door de politie, dat zie je. Maar en de camera's van, zeg maar gewoon bewakingscamera's. En dan ook nog de schutter zelf. En dan zie je hem op dat gezin aflopen. Mm-hmm. En dan weet je dus extra zeker, hè, want dan heb je hetzelfde beeld vanaf drie of vier hoeken. Dus wat ik zei, wat mij hieraan stoort, is dat Hamas wil dat jullie zo reageren. En dat is iets om over na te denken. Ja, en wat was er ook een antwoord? Wie neemt er nou een camera mee naar een moord die je gaat plegen. Oh. Dan moet je toch afvragen, wat is hier aan het doen? Wat was hun antwoord daarop? Toen gaven ze hetzelfde antwoord op de vraag die ik op een andere vraag. Namelijk, hoe de F dit überhaupt had kunnen gebeuren. En heel kort over die vraag. Dat is een vraag die veel mensen delen, overigens, weet ik.
Absoluut. Hoe kon dit überhaupt gebeuren? Je ziet op dat... ik zou vrij specifiek. Ik had op mijn Twitter een draadje gezet. Maar die heb ik er weer afgehaald. Dat de reacties, ja, daar schrok ik wel een beetje van. Ik heb gewoon een aantal militaire bases gepakt van Israël. En ook van hun luchtlandingstroepen. En hoe dat systeem werkt. En dan dat delen. Gewoon de afstand tot dat festivalterrein delen door de kruissnelheid waarvan de fabrikanten van een helikopter zeggen dat die dingen kunnen. Ja. En dan kom je op een kwartiertje uit. En bij bepaalde berichten zag je dat er dat die terroristen, dat zij dingen doen met die vrouwen. Ik probeer dat uit mijn hoofd te krijgen. Dus op een gegeven moment zag je zo'n meisje in zo'n pick-up truck liggen met dat been verwrongen. Nou, dat was niet de enige. Laten we het niet over de grafische beelden hebben, maar inderdaad. Geval, maar, ja. Wat je dan zag is dat die first responders die dan aankomen, dan is het donker. Mm-hmm. En toen zei ik dat wel, van hoe is het mogelijk dat het meest geavanceerde leger ter wereld... zij kunnen van een kilometer afstand zien als een Palestijn een geit heeft. Met een, ja, of die, of er zit een tasje omheen, of daar een appel of een handgranaat in zit. Mm-hmm. Dat kun je zien. Hoe is het technisch mogelijk dat iemand... een slecht bewapend leger op een Israëlische tank met een afweersysteem, trophy system heet dat, zo'n Merkava 4, dat ze erop aflopen en dat ze die chauffeur uit die tank trekken. Dan zou die tank, die moet dan een signaal afgeven, dat begrijp ik van militaire experts, ja, aan een hele gemechaniseerd bataljon, mm-hmm, van jongens, we are under attack. En dat werkte dus niet. Dus ja, dat is hoe dat kan. Ik heb daar geen flauw benul van. En het duurde dus uren voordat werd gereageerd. Ben je tevreden met de antwoorden die je hebt gekregen, nee, van de Israëlische ambassade? Nou, het doet wat onbevredigend aan. Kijk, het zijn antwoorden die zij... Dus die ambassadeur, die kan ook zelf iets vinden. Hij moet natuurlijk gewoon doorgeven wat de regering vindt. Mm-hmm. Vanuit Netanyahu snap ik dit. Want Netanyahu lag al onder vuur. Die had binnenlands wel grote problemen. En nu, dat begrijp ik ook van mensen die in Israël wonen... is die regering compleet belachelijk. Mm. Omdat dit zo is geëscaleerd. Ja. Qua intelligence, het kan helemaal niet. En daarvan zei die ambassadeur van ons beleid is... ik zeg het nog maar een keer, het is niet mijn standpunt... maar de regering zegt, wij gaan first we finish the job. Mm. En daarna gaan we onderzoeken. Zei, goede vragen, Arno, komen we op terug. Gaan we allemaal beantwoorden. Maar nu niet, want we hebben nu, ja, want we hebben nu een crisissituatie. Mm. En toen heb ik daarna ook nog wel gezegd van... er zullen mensen zijn die daar ook moeilijk mee kunnen leven. Wat dat betreft is het inderdaad een antwoord... dat een wat onbevredigend gevoel achterlaat. Ja. Omdat je daardoor, door dat falen... zit je in een bepaalde mallenmolen en in de stroom. Mm. En reageer je ook op een bepaalde manier... waardoor je weer een tegenreactie krijgt. Ja. Het heeft ook allerlei gevolgen voor de regio. Er waren allerlei vredesinitiatieven, investeringsprojecten... Ja. En dat staat nu allemaal op de tocht. En dan kun je je afvragen, is dat het waard? Is de verslechterende band met je buurlanden... want dat ga je onvermijdelijk krijgen... zou je dat niet in een groter perspectief moeten zien? En die afweging maak je dus terwijl je zegt... nee, door de omstandigheden, dus hoe gruwelijk die beelden ook zijn... ik herhaal het nog maar een keer... Mm-hmm. Je zit in die glijbaan, je gaat naar beneden. Ja. En ik snap heel eerlijk gezegd, maar dat is mijn persoonlijke gevoel... dat mensen in Israël hier ook niet... dat ze niet gewoon eisen dat Netanyahu aftreedt. Ja. Maar dan zou je nog kunnen zeggen... dan moet een andere regering die dan voor hetzelfde dilemma staat van... jongens, we hebben deze oorlog, we hebben deze situatie... we moeten nu eenmaal A of B. Dat kun je vinden. Alleen je hebt nu een premier... en dat is ook wat ik begrijp, een gevoel dat in Israël heeft. Je hebt nu een premier die zijn eigen falen moet witwassen. En die zou bepaalde maatregelen kunnen nemen in een oorlog... die suboptimaal zijn, om het zo maar te zeggen. Ja. Dan even terug naar de beelden. Ik kan merken dat je flink aangeslagen, ja, bent door, ook niet geslapen, door, ja, wat je hebt gezien. Je hebt niet geslapen. Nee. Oké. Okay. Ja, ik kan me voorstellen dat het heel heftig is. Mm. Waarom heb je toch die keuze gemaakt om wel naar de ja, ambassade te gaan? Had je van tevoren kunnen inschatten dat het zo gruwelijk was als je hebt gezien? Ja, ik keek op een gegeven moment keek ik er ook tegenop en dacht ik, waarom doe ik dit eigenlijk überhaupt? Ik ben wel blij dat ik het heb gedaan. En ik vind ook dat je als journalist moet je dat doen. En je moet naar het nieuws gaan waar het is. Je moet met de mensen praten die het verhaal vertellen. Achteraf denk ik, ik had ook gewoon met de ambassadeur kunnen afspreken. En dat gesprekje hebben en dat dan, dan nu aan de mensen uitleggen. Want dat is je taak als journalist. Je vertelt wat je meemaakt, wat er gebeurt. Dat had ook gekund zonder... de beelden heb ik eigenlijk het idee. Mm-hmm. Maar goed, ik begrijp wel hun standpunt en dat is wat zij vertellen. Ze zeggen, moet je kijken wat ze met onze kinderen doen. Daar kunnen we niet mee praten.
En dat is de geschiedenis. Dat is de geschiedenis van dit moment. Dat is ja, wat het is. Dus ja, de boekhouder moeten worden of blijven. Heb je dat niet? Zeiden zij dat of zeg jij dat? Nee, dat dacht ik toen ik daar zat. Ja. Waarom doe ik mezelf dit aan? Ja, maar goed, part of the job. Ja, Hans, jij bent actief bij BVNL. Neemt BVNL ook een standpunt in betreft het Israël-conflict? Wij steunen Israël in de strijd tegen het terrorisme. En op 7 oktober is het daar natuurlijk wel mee begonnen, deze oorlog. En wat Hamas allemaal heeft gedaan, dat is nog gruwelijker dan ISIS en Al-Qaeda ooit heeft gedaan. Baby's vermoorden, hoofden afhakken, eens in verbrandingsovens doen. Ja. En dan ondertussen wel naar het thuisfront bellen van ik heb 10 baby's vermoord. Dat heb ik in ieder geval begrepen uit het draadje van Wieduk. Ja, ik bedoel, alleen al het verhaal krijg ik zulke... Ja. Even dus bij dat verhaal alleen al krijg ik al de bibbers. Dus als ik het zou moeten zien... Ja, als ik uitgenodigd zou zijn, zou ik het wel doen. Maar ik denk dat ik net als Arno dan niet meer slaap. Ik heb één bezwaar, want ja, er staat propagandastrijd. Ja. Ik zou zeggen, noem het inderdaad gewoon... Israël toont de beelden van wat er daadwerkelijk op 7 oktober is gebeurd. Het heeft niks te maken met propaganda, maar het heeft te maken met het delen van feiten. En die feiten die zijn gruwelijker dan gruwelijk. Ja, daar komen we zo even op terug, inderdaad. David? Hoe ze het zeiden ook. Nou, ik denk dat zodra het oorlog is... dat de informatievoorziening van beide partijen... direct als propaganda gekwalificeerd mag worden. Dat betekent niet dat het onwaar is wat men vertelt. Maar het is wel propaganda. Dat hangt af van je definitie. Ja, hangt ervan af. Propaganda is. Nou ja, anders propaganda kan waar zijn. Dan. Ja. Ja, maar je maakte net een terechte opmerking. Hè, van waarom gaan ze met die dashcams hun oorlogsmisdaden filmen? Jij zei van, nou, om een reactie uit te lokken. Ja. Maar zou zo'n ambassade dan eigenlijk niet hetzelfde doen? Hè, door jou die beelden te laten zien... dat ze een reactie willen uitlokken... waarmee ze de legitimiteit van hun reactie op Hamas proberen... Dat zou kunnen, maar dat is niet wat er... Laat ik gewoon vertellen wat er werd gezegd. Wat zij zeiden is... als je ziet wat zij met onze mensen doen... daar kunnen wij niet mee praten. Dat is punt. Eigenlijk zou je dat... Dat is dan precies wat ik zeg. Daarmee wordt dus eigenlijk... daarmee geven ze eigenlijk aan van wat wij doen is gelegitimeerd... want praten heeft geen zin. Ja, dat zou je zo kunnen zien, ja. Ja, ik vind het knap dat jij erheen bent geweest. Hè, want ik ben ook te nieuwsgierig als ik uitgenodigd was om dan niet te gaan. Wij zijn niet uitgenodigd. Ja. Maar ik zou wel heel benieuwd zijn wat ze dan te vertellen hebben. En ik hoopte dan vooral ze ook kritische vragen wij te kunnen stellen. Praten. En je kan kritische vragen stellen. Ja, maar kreeg je ook antwoorden? Ja, alleen het antwoord is het antwoord. En het antwoord is dat... En het is het antwoord van Netanyahu. Dus ik zeg nog een keer, het is Netanyahu die zegt... in deze crisis, op dit moment... kunnen wij nu dit soort onderzoeken naar de toedracht enzovoort niet doen. Maar overal krijgt men hetzelfde dus beelden moeten handelen. Ja. En overal is het antwoord hetzelfde. Ja. Dus het eigenlijk volgens een script. We komen zo meteen er is een regeringsstandpunt. Meteen nog even terug bij de verdere context hiervan. Wie ook live bij ons in de uitzending is, is Huibrecht Bolhuis. Hi Huibrecht. Goedenavond. Goedenavond. Ja, we hadden het net over de gruwelijke beelden die journalisten hebben bekeken op de Israëlische ambassade. Kan jij wat context geven als psycholoog over wat het met een mens doet om zulke horrorbeelden, om daaraan blootgesteld te worden? Nou, dat is voor een groot deel afhankelijk ook van hoe je karakterologisch in elkaar zit. Hoe gevoelig ben je? Wat is je opvoeding geweest? Hoe staat het met je gewetensontwikkeling? Uit wat voor cultuur kom je? Wat voor emotionele ervaringen heb je zelf opgedaan? Dus dat bepaalt eigenlijk ook de intensiteit waarmee die beelden ook binnenkomen. Bottom line doet het overigens genoeg natuurlijk aan onze emotie. Iedereen wordt geraakt door dit soort verschrikkelijke beelden. En in de basis raakt het altijd aan emoties als angst en vervolgens natuurlijk ook boosheid en machteloosheid. En daarop zoek je als mens altijd grip, want je moet iets met die mix aan emoties. En dat is dus heel uniek. En dat zie je eigenlijk ook net aan de tafel als het gaat over de interpretatie van de beweegredenen van de Israëlische ambassade om journalisten uit te nodigen. Dan zit daar ook al de perceptie op waarheid die emotioneel geladen is. En dan zie je dat je maar een paar mogelijkheden resten in reactie op die emotionele reactie van jezelf. En dat is of meteen veroordelen, partij kiezen voor links of rechts.
Of je hebt de optie om breder te willen blijven kijken. En dat is eigenlijk wat het debat aan de tafel bij jullie vanavond ook weer doet. Is dat je vooral blijft zoeken naar een breder zicht op de realiteit. Want ja, daar gaan we het misschien zo nog over hebben. De emotie die verhindert vaak ook goed redeneren. Dus, ja, want dus wat doet het inderdaad? Zulke emotionele, de emoties die dus komen kijken. Je had het net over angst, boosheid. Misschien een soort radeloosheid ook. Wat doen die emoties die men voelt dan vervolgens met de reden? Nou, dan moeten we even kijken naar hoe de hersenen zijn opgebouwd. We hebben ook een emotioneel brein. Dat bestaat eigenlijk voor een groot deel uit twee gebieden. De amygdala, dat is een hersengebied wat zich vooral bezighoudt met de emoties reguleren, aansturen en emoties onder controle willen krijgen. En we hebben delen van de frontale cortex die zitten ook in dat zeg maar emotionele breinnetwerk. En vanuit de evolutie hebben we eigenlijk een beetje te maken met een last. En dat is dat de emotie vaak de reden onderdrukt. Dat kun je dan weer verklaren. Dat is te lang vooraan. Het heeft te maken met het feit dat we in vroege tijden op basis van emotie meteen moesten kunnen beslissen of we wilden vluchten of wilden bevriezen om in ieder geval onze veiligheid te waarborgen. Maar sinds de miljoenen jaren dat we geëvolueerd zijn tot denkwezens, leidt de reden eigenlijk nog onder die emotionele reflex. Dus het denken het leidt altijd eigenlijk onder het voelen. Dus het is wel heel belangrijk dat we daarom zeker ook met dit soort conflicten uiteindelijk alleen maar met elkaar in gesprek willen blijven. En daarom is het ook zo, nogmaals gezegd, zo goed dat het ook vanavond weer bij jullie gebeurt. Ja, en wat doet het om na zo'n sessie waarbij die gruwelbeelden te zien zijn geweest, om vervolgens rationeel naar zo'n conflict te kunnen kijken? Nou, om uiteindelijk te voorkomen dat je in de emotionele fuik of valkuil stapt, is het belangrijk dat je samen weer met andere mensen ook kijkt naar dat soort beelden. En het liefst zo'n gemêleerd mogelijk gezelschap, om te voorkomen dat je in de eigen bias stapt van je eigen unieke emotionele labeling en je eigen emotionele script. En nogmaals, voor de derde keer, dat is wat gebeurt ook aan de tafel, dat je elkaar blijft bevragen op, ja, klopt dat perspectief nu wel? Waarom kijk je zo tegen het perspectief aan? Waarom zie jij het als propaganda mogelijk en ik minder snel? En dat is dus heel belangrijk. En nu we toch over propaganda hebben, narrative transportation is in de wereld van gedragsbeïnvloeding een probaat middel gebleken. En zonder nu expliciete uitspraak te doen over de mogelijkheid van propaganda, zien we wel dat met het tonen van dit soort beelden, en nogmaals, dat gebeurt wellicht ook aan Palestijnse kant om mensen te beïnvloeden, mogelijk. Maar het bijeffect is altijd dat mensen heel snel geneigd zijn om zo'n verhaal over te nemen. Ook al ben je heel erg objectief ingesteld en ben je bereid alle perspectieven in te nemen, bestaat toch het risico om het verhaal en je navolgende houding af te stemmen op wat je ziet. Omdat je heel direct primair, ik noem maar heel ongelukkig, met die onderdruk meebeweegt. En ja, dat is een normale reflex, dat heeft iedereen. Maar ook daarop corrigeren vraagt om absoluut communiceren. Ja. Arno? Worden wel ook woorden gebruikt, ook in het begin werd gezegd propaganda. Mm. Wat de ambassadeur zei is, wij zien dit als een existentieel probleem. Mm. Als er een beweging is die bij vrouwen de knieën dubbelvouwt, dan verkracht terwijl hun hoofd de grafische in een vuurtje details zit. Nee, maar dat is wat er gebeurt. Dat begrijp ik. Dat is een feit. Dan liggen ze in een kringetje en dan kijken ze naar elkaar. Ja. Terwijl dat met ze gebeurt en ze levend verbranden. Ja. En dan zegt Israël, het raakt mij ook, dat besef ik. Mm. Dus ik besef dat ik hierdoor werd geraakt. Mm. Maar Israël zegt dan, dit is voor ons een existentieel probleem. Mm. Wij zien het als een dreiging. En het is onze taak als overheid om de dreiging weg te nemen. Mm. Okay. Dat is wat het is. En daar kunnen wij wat van vinden. Mm-hmm. Dat is de redenering. En daarom liet ze dat zien en daardoor zeggen ze dat van, als mensen dat dan gaan goed praten, van zal het wel meevallen en bij vechten gebeuren er altijd dingen over en weer. Zij zeggen, dit is met onze kinderen gebeurd. Ja. Dat is het narratief. Helder. Dat is het verhaal, ja. Dank je wel. Huibrecht, tot slot, hoe kunnen we met emotie omgaan als we de cyclus van geweld willen doorbreken in dit conflict? Nou, in aansluiting op de woorden van Arno, ik vind het heel authentiek hoe hij heeft gereageerd en zeer begrijpelijk. En ik denk dat we dat allemaal op die manier ook zouden zijn als we die beelden zouden hebben gezien. Maar het zegt meteen uiteindelijk ook de enorme valkuil die eraan kleeft om
het ene geweld te verabsorteren boven het andere. Want er is maar één basisrecht voor iedereen en dat is het recht op leven. En er is maar één gruweldaad en dat is de andere het leven ontnemen. En ik ben het absoluut eens met de banaliteit en de beestachtigheid en de buitensporigheid van de misdaden die van een buitensporig terroristisch karakter zijn. Dat is verschrikkelijk. Maar als je het hebt over het zoeken naar een oplossing, is kwaad met kwaad vergelden uiteindelijk nooit de oplossing. En is het denk ik zaak om vooral te leren kijken waarom we bij die primaire emotie moeten wegblijven. Ook relativeren dat de reden het in dit stadium even min oplost. Maar kijken naar de vijanden die in onszelf schuilgaan. En dan zullen heel veel mensen zeggen, ja, daar heb je weer die softe psycholoog die buiten de realiteit staat. Heeft nog nooit in de klei of aan het front gestaan. Maar daarom zijn er nog steeds oorlogsgebieden. Omdat wij niet in staat zijn om te kijken naar wat onze eigen pijngeschiedenis is. Ik sprak vorige week een Joodse vriend van mij. Een seculaire Israëlische staatsburger. En die was zeker begaan met alles wat gebeurt in Israël. Maar evenzeer ook met wat de mensen in Gaza nu overkomt. En onderscheiden dat zeker ook van het terroristische karakter. Maar ook hij zei, we moeten proberen te kijken naar overerfde trauma's en de verhalen die we meekrijgen, waardoor we ook gevoed worden. Want dat zijn de trauma's die we uiteindelijk in plaats van verwerken in het leven uitageren en doorgeven naar nieuwe generaties. Dus vooral kijken naar de vijanden in onszelf. Daar ligt naar mijn idee de enige oplossing. Overigens zei de ambassade over het punt ook van dat het voor een Palestijn is het ook bijna niet mogelijk om tegen Hamas te zijn. Dus zij snappen die dubbelzijdigheid daarin. En dat zeiden ze ook, dat is het pijnlijke, omdat ze wel willen optreden. Maar zij snappen dat je moet als je. Ja, je bent je leven ook niet zeker als Palestijn als je zegt ik veroordeel dit. Ja. Dus dat is spagaat waar zin zit. Heijbrecht, ik heb nog een vraag tot slot. Wellicht zijn er kijkers thuis die ook gruwelbeelden hebben gezien die ze 's avonds niet meer van hun netvlies af kunnen krijgen. Heb jij wellicht nog tips voor hen hoe ze daarmee om moeten gaan? Nou, zeker op de website van het NIP staan telefoonnummers waarmee je terecht kan met vragen. En er zijn alarmlijnen, kun je daar vinden. Dus NIP, dat is het Nederlands Instituut van Psychologen. Daar vind je de juiste contactgegevens om over dit soort moeilijke dingen in gesprek te gaan. En ik wil van de gelegenheid gebruik maken om toch weer ook hardop te hebben geroepen dat we als Nederlandse overheid veel meer moeten doen dan alleen maar praten in strijdvaardigheid. En dat doel ik mee op dat we verbindende taal moeten gaan uitspraken, ook op supranationaal niveau. En we hebben het ook al eerder over gehad, over andere oorlogen. Het zoeken naar verbinding en vrede vraagt aandacht en niet het aantal F-16's. Ja, goed. Heel erg bedankt, Heijbrecht. Mag ik daar een punt aan toevoegen? Arno, ga je gang. Dank je wel. Ik kan nu al zien wat voor reacties er, als we dit op Twitter zetten, ik blijf het Twitter noemen, wat daaronder gaat komen. Ik kan me dat al zo voorstellen. Er zijn mensen die mij thuis opzoeken nu, die mij laten weten, dat laten ze via social media weten, dat ze denken te menen te weten waar ik woon, en dan is dat verkeerd. Maar de intentie is wel duidelijk. Hè? Dan sionistische propaganda en weet ik wat. We weten dat dit onderwerp een heel polariserend onderwerp is. Dat hebben we gemerkt. Ja, dat is helder, inderdaad. Ja, dan zeg ik tegen de mensen die nu op het punt staan om allemaal boze dingen te schrijven of de andere kant op, dat ze zeggen, maak er een grote zandbak van. Als je het allemaal zo erg vindt, en als je zo begaan bent met het lot van de Palestijnen, doe dit. Maak een petitie. Zorg dat je 40.000 volgers hebt. Dan kun je naar de Tweede Kamer gaan en dan kun je met spoed een onderwerp laten behandelen. En dan kun je zeggen, het hoeft ook dan niet controversieel te zijn. Dan ga je naar minister van Defensie, Kajsa Ollongren. En dan zeg je, wij hebben twee amfibische eigenlijk aanvalsschepen. Maar die kun je ook inrichten als ziekenhuis. Mm-hmm. Die kunnen vanavond nog weg. Okay. En de luchtmobiele brigade zou letterlijk vanavond er al kunnen zijn. En dan richten ze veldhospitalen op. En de reden dat zij dat niet doen, en dat weet ik van mensen bij Defensie, is dat als zij dit één keer doen, dan zijn ze door de capaciteit heen om überhaupt iets te doen. Want elke eenheid moet een medische afdeling hebben. Mm-hmm. Van de ongeveer 12 die er moeten zijn, is er eentje functioneel door personeelstekorten. Dat is de kaalslag die bij Defensie is geweest. Dus ik daag Kamerleden uit, die zich hier de hele tijd heel fel over uitlaten. Sylvana Simons, Stefan van Baarle. Als je het zo erg vindt, ga naar Kajsa Ollongren en vraag van, kunnen wij een veldhospitaal, dat schip of via de luchtmobiele brigade, kunnen wij dat daar vanavond al heen sturen? Zo niet. Waarom niet, mevrouw Ollongren? Oké.
Dat was een mooie tip van je, ja. Dankjewel. Ga dat doen, mensen, en niet... Niet naar jou, ja. En al helemaal niet je huis bezoeken. Nee. Dat werkt ook niet, hè? Ik bedoel, jij kunt boos op mij worden, maar ja. dat helpt. Jij bent op de uitnodiging ingegaan, ja. Van de Israëlische ambassade. Andere media, bijvoorbeeld in België, is uitgenodigd en heeft deze uitnodiging afgewezen. Zoals de Standaard. Ze zeggen, horen journalisten thuis in de cinemazalen van het Israëlische leger? Dus jij bent daar wel heen gegaan. Ja, dat is ook een hele stomme vraag. In alle eerlijkheid. Ja? Want natuurlijk zegt een ambassade, dit is ons standpunt. Ja? Je zou het bij wijze van spreken ook kunnen aanhoren. In een mailtje zou je het ook kunnen doen. Mm-hmm. Maar in feite, zij leggen uit, dit is wat er gebeurt. Ja. En wij willen die beelden ook niet verspreiden, omdat we de gezichten van mensen zien. Ja. Of wat er van over is. Maar dus, zij zeggen, er zijn redenen waarom wij bepaalde beelden niet compleet vrij willen geven. Omdat we wel met familieleden van die mensen te maken hebben. Ja. Tot slot... Dan is het dus geen cinema. Het is geen bioscoopfilm. Tenminste, je gaat er niet heen voor je lol. Nee, maar cinema is een Vlaams woord voor film. Dus, ja. Nee, I know. Maar ja. Maakt het niet beter. Maar, nee. Ja. Tot slot, kijk jij nu anders naar de situatie dan voordat jij bij de Israëlische ambassade deze beelden hebt bekeken? Ik zeg er meteen bij, wat ik vind is totaal irrelevant. Ik ben ook maar doorgeefluik. Wat voor mij de eye-opener was, en achteraf realiseer ik me dat dat ook zonder de cinema zeg maar had gekund, is dat Israël, maar het is Netanyahu die dit doet. Netanyahu die heeft gekozen voor een bepaalde stormramtactiek. Dat is wat de Israëlische regering dus doet. Ja. Dus inderdaad, eerst handelen en dan daarna onderzoeken en doen en kijken. Je had dat anders kunnen doen, je kunt er wat van vinden. Mm-hmm. Dat heb ik daar geleerd, dat heb ik meegenomen. Ja. En mocht je nou nog een keer uitgenodigd worden voor iets soortgelijks, ga je weer Ja, absoluut. En ik heb ook, ik wil ook een keer een interview doen, een interviewsessie of reeks. Ik zou wou net zeggen, kun je niet beter mensen? Gewoon in gesprek gaan en echt die kritische vragen stellen en niet weggaan voordat je... Nee, ik had kritische vragen gesteld. Van hoe de F kan dit misgaan? En ten tweede, moet je dan wel zo doorgaan? Wordt het Israëlische leger niet gewoon de val ingelokt? Ik zei letterlijk tegen die ambassadeur, toen werd hij nog bijna een beetje boos, had ik het idee. Ik zeg van diezelfde knuppels die afschuwelijke fouten, die blunder en die intelligence maken, die gaan nu mensen mobiliseren en die tunnels insturen. Is dat dezelfde kwaliteit? Weet je hoeveel slachtoffers aan beide kanten je dan gaat krijgen? Nou, daar maak en het antwoord van Netanyahu is dus weer... Ja, maar kijk, maar daar kunnen we nu... Daar maak ik me dus druk om. Als je zegt van, dit is een overlevingsstrijd, een existentiële strijd. Dat is het antwoord. Waarin het doel de middelen heiligt. Ja. En altijd in dat soort situaties kom je bij hele nare situaties uit. Absoluut. Er geen rekenschap mee wordt afgelegd, proportionaliteit zoek is. Ja. En aan beide kanten gewoon veel te veel slachtoffers vallen. Netanyahu die heeft zijn gezichtsverlies enigszins weten op te poetsen straks, als hij die oorlog eventueel wint daar. Dat is een heel lelijk aspect dat eraan zit. Ja. Dat we dat mogen zeggen. Je hebt dus een regering die eigenlijk aangeschoten wild is. En die zal misschien feller reageren dan een andere regering. En dat aspect dat zit erin. Ik denk dat is wat ik daar heb geleerd. Dat is wat ik heb. Wat ik de mensen mag vertellen. Hou maar hard vast. Ik ook. En inderdaad, daar had ik achteraf niet voor. Ik had ook kunnen bellen met de man of gewoon afspreken. Ja. Nou, ik denk dat we allemaal hier kunnen zeggen dat wij geweld haten. Ik in ieder geval wel. Ja. Ik wil een zomerspecial maken. Daar ga ik allemaal leuke mensen in interviewen. Wil ik ook Hassan Nasrallah van Hezbollah. Oh. Dankjewel, Arco. Dus de Hamas is moeilijk te bellen. Ja. Ze maken het je ook niet makkelijk. Maar je moet met iedereen in bed liggen als journalist. Mag ik letterlijk nemen. Grappig hoe je het zegt. Daarmee gaan we door naar de volgende. Arno, heel erg bedankt. Eergisteren lekte er 3 pagina's uit het manifest van de Nashville-schutter. Deze verklaring wordt sinds 27 maart van dit jaar achtergehouden. Maar van de schietpartij deed ABC7 destijds als volgt verslag. Karen, the shooter was 28 years old and a former student at Covenant School, a small Presbyterian church elementary school in Nashville. Audrey Hale, now identified by police as the person who shot through a locked door to get into the school about 10:30 this morning.
A five-officer team went straight to the gunfire on the second floor here at Covenant School and killed the intruder, who was armed with an AR-style rifle, an assault-style pistol, and a handgun. At least two of them legally obtained, according to authorities. Even though it appears to have been a rapid police response, three adults and three children were killed before officers could end the incident. The children, a pair of nine-year-olds and one child turning nine, and among the adults, a janitor, a substitute teacher, and the head of the school, 60-year-old Catherine Koontz. Police say they found a horrific crime scene. Ja, David, dit was dus in maart van dit jaar in Amerika. Nou vinden er in Amerika wel vaker schoolshootings plaats. Dus waarom staan wij hier nu bij stil? Ja, inderdaad, helaas. Hè. Dat soort schietpartijen op scholen, dat is geen nieuws meer eigenlijk als dat in Amerika gebeurt. Helaas, maar waar. Waarom het nu wel nieuws is, is omdat het eigenlijk een afwijkend patroon heeft ten opzichte van al die andere gevallen. Want wat er vaak gebeurt bij die shootings, dan heb je in Charleston Church, had je dat, in Buffalo, dan zie je vaak meteen wat het motief is. En vaak is daar ook een manifest bij beschikbaar. En de media weet daar al snel de hand op te leggen en dat wordt dan ook gepubliceerd. En dan is vaak duidelijk dat het gaat om een bijvoorbeeld racistisch motief. Hè. Dan zie je bijvoorbeeld de white supremacist of anti-zwart geweld zie je dan als kop, hè, als reden voor de shooting. Echter nu bleef die reden uit. He, dus dat motief, dat was gissen. En er was wel een manifest. En dat vond ik heel interessant. Van waarom mogen wij dan in dit geval niet weten wat het motief was? En ja, als je in zo'n situatie terechtkomt waarbij men documenten achterhoudt en niet volledig prijs wil geven wat er aan de hand was, dan heb je mijn aandacht in ieder geval wel. Ja, een manifest dus. Maar wat houdt zo'n manifest doorgaans in? Nou, soms stelt zo'n schutter, die stelt een manifest op, een verklaring op waarom hij of zij zoiets doet. Ja, oké. Daags na de schietpartijen waren er demonstraties ontstaan. Onder andere in de Tennessee Capitol, waarbij demonstranten stilstonden bij de slachtoffers. We gaan even naar de beelden kijken. Zegt. Zie je mensen met allemaal vingers in de lucht? Nou ja, allemaal vingers in de lucht. Als je goed oplet, dan zie je dat men daar staat met zeven vingers in de lucht. En dat zeggen ze ook hier. Ze zeggen van, deze demonstranten zeggen, het ging om zeven levens. Er zijn zeven doden te betreuren. Elke dood is een tragedie. Er zijn zeven slachtoffers. Maar dat is eigenlijk een verdraaiing van de feiten. Mm. Want er is één persoon die heeft zes anderen op die school omgelegd. Mm. Die ene persoon was een transgender, Audrey Hill. Maar deze mensen die tellen haar dus erbij als slachtoffer. Mm. En dat is wel echt, nou, in mijn ogen, wereldvreemd. Hè? Als je zegt van die schutter is onderdeel van het aantal slachtoffers. Nou, dat gebeurt hier dus. Maar dat is wel goed om ja, even een sentiment te schetsen hoe dat dus zo kan. Hè? Hoe je dus de wereld op zijn kop kunt draaien en die schutter toch nog als slachtoffer kunt neerzetten. Ja. En wat is de reden dat zij, zien ze dat echt zo? Of hebben zij een bepaald doel voor ogen wat ze nastreven, deze demonstranten? Nou, dit is eigenlijk de far left of de LHBTQ community. Een kleine club afgevaardigden daarvan. Maar die zijn op basis van de identiteitspolitiek vaak gewend om een slachtofferkaart te spelen. Alleen dat gaat nu natuurlijk niet op als een transgender op een school zes mensen omlegt. Mm-hmm. Dan gaat dat even niet op. Maar toch doen ze het. En dat vond ik zo stuitend hier. Ja, Hans, ik zie je zuchten. Ja, het is natuurlijk gewoon verschrikkelijk wat er is gebeurd. Dus elk mensenleven telt. En hier zijn er zeven mensen dood. Maar ja, zie de dader niet als slachtoffer. Ik bedoel, die dader die was gestoord, dat mogen we aannemen. Niks met de oriëntatie verder van die persoon te maken. Maar ja, hij heeft wel of zij heeft wel mensen doodgemaakt. Zonder welke reden dan ook. En dat moeten we altijd zien te veroordelen. Ja, over de reden waarom gaan we het zo nog even dieper op in. Mm-hmm. Maar vlak na de schietpartij gaf de lokale politie een persconferentie. Daarin werd onder andere gevraagd naar een eventueel bekend motief. We gaan even naar die beelden kijken. No motive at this point? Anything discovered in the apartment or house? No, we have a manifesto. We have some writings that we're going over that pertain to this day, the actual incident. We have a map drawn out of how this was all going to take place. There's right now a theory of that we may be able to talk about later, but it's not confirmed.
And so we'll put that out as soon as we can. Ja, er was dus al bekend dat er een manifest was, maar... Ja, hij zegt dat, hè. Er is een manifest, er is een theorie. En zodra het kan, zullen we het erover hebben. Ja. Het was 28 maart van dit jaar. Ja, bijna een half jaar geleden. Ja. Het omgekeerde is gebeurd. In plaats van dat we het erover gingen hebben hoe dit kon gebeuren, wat het motief was en wat er in het manifest stond, hebben allerlei partijen geprobeerd om dit manifest uit het publiek te houden, uit het publieke domein te houden. Dat werd een soort van doofpot. En nu, deze week, volgens mij maandag ergens aan het einde van de dag, kwamen toch drie verschillende documenten naar boven die uit dat manifest zijn gelekt. Ja. Ja, daar komen we zo even bij. Voormalig president Trump heeft eerder uitgesproken dat hij wellicht vermoedde dat er de medische transitie van deze persoon een rol gespeeld zou kunnen hebben bij de daad die hij vervolgens gepleegd heeft. Ja, die opmerking heeft hij inderdaad gemaakt. Of je dat kunt staven, ik weet dat niet op dit moment. Het zou kunnen dat medische problematiek hieraan ten grondslag ligt. Deze persoon die liep ook al bij een dokter. Het kan ook zijn dat zij daar medicatie voor heeft gehad. Echter, waar ik zo naartoe wil, is als je dat manifest bekijkt, dat gaat ook al vrij lang terug. Dus het is niet in een moment van verstandsverbijstering gebeurd. Ja, die gelekte documenten dus. Kun je ons even meenemen naar hoe die eruit zien? Er wordt wel spanning opgebouwd. Ja, ja. Nou ja, ja. Laten we de tijdlijn erbij pakken. Zij heeft dus daadwerkelijk zelf gewoon in een schrift opgeschreven de tijdlijn van die dag. Dan zie je dat ze 's ochtends om 9 uur gewoon gaat ontbijten. Daarna rijdt ze naar de parkeerplaats. En ze sluit ook af ergens op die dag met heel luguber, maar time to die. Dan heb je op die death day ook weer een omschrijving van wat deze persoon, dame, van plan was. Nou, alleen al dat je het zo noemt, death day. Maar een heel interessant punt hier is ook dat er staat dat zij eigenlijk blij is, of van geluk spreekt, dat ze niet gepakt is. En de grootste kans daarop was al in de zomer van 2021. Dus daarom zei ik dat net, van een moment van verstandsverbijstering gaat voor mij te ver, als je al in 2021 hier plannen voor had. Mm-hmm. En ze zegt, ik ben klaar en ik hoop dat mijn slachtoffers dat niet zijn. Ja. Nou, dus ja, dan tot slot, over dat motief gesproken. Nou wil ik wel opmerken, hier staat een andere datum boven. Hier zie ik dan dat het gaat om februari. En in maart vindt het plaats. Maar goed, het is wel vrij kort na elkaar. En als je dan kijkt bij die laatste, bij het onderdeel waar je ook white privilege ziet terugkomen. Ja, dan schrijft zij op dat ze kinderen wil vermoorden, die kaaskoppen heeft ze het dan over, die naar hun dure privéscholen gaan. Dit was een christelijke privéschool waar het om ging. Kaaskoppen? Ja, crackers. Oké. Hun vaders in die Mustangs en cabrioletten. Een aantal scheldwoorden staan. Een aantal scheldwoorden, flikkers notabene, vond ik bijzonder. En dan ondertussen tot slot nog met jullie white privilege. Mm. Maar deze dader was zelf ook blank. Mm-hmm. Dus dat is wel heel opmerkelijk dat dat dan op deze pagina te zien is. En als deze pagina het motief is, dan zou je bijna begrijpen waarom dit uit de media wordt gehouden. Waarom men niet wil dat je dit ziet. Nou, hoe kun je nou nog die slachtofferkaart spelen, terwijl je hier gewoon omgekeerd racisme ziet? Mm. Als dit gaat om white privilege, als mensen zijn vermoord omdat ze wit waren, dat is gewoon racisme. Mm. En er staat hier faggots, flikkers. Als je homofoob bent, dat past ook niet binnen die LHBTQ-community natuurlijk. En deze persoon was zelf transgender. Deze persoon was zelf transgender, ja. Dus dat geeft misschien ook maar het level van verwarring aan wat dat betreft. Ja, nogmaals, dat zou dus heel goed kunnen dat deze persoon zo in de war was dat je hiertoe overgaat. Ik denk dat je sowieso echt flink in de war moet zijn, wil je dit doen. Echter, dit manifest, dat spreekt in dit geval boekdelen. En dat ze het uit de media hebben willen houden. Ja, ik vraag me dus hardop af, waarom hebben ze dat gedaan? Want als het gaat om anti-blank of anti-zwarte racisme, dan zie je het terugkomen. Als het gaat om acties tegen de homobeweging of wat dan ook, overduidelijk wat dan het motief is geweest. En dit is gewoon meer dan een half jaar bedekt, weggehouden bij het publiek. En nu komt het naar buiten en dan lees je dit. En dan denk je van nu snap ik misschien ook wel waarom ze dat uit het publieke domein hielden. Ja, dankjewel David. Vandaag heeft het Centraal Planbureau, oftewel het CBP, de doorrekeningen van de verkiezingsprogramma's gepubliceerd.
Wat is uw voornaamste conclusie als u deze partij zo onder de loep heeft genomen? Nou, een van de dingen die opvalt is dat er heel veel aandacht is voor het thema bestaanszekerheid. En dat daar ook wel grote verschillen zijn in wat partijen precies doen. Dus iedereen slaagt er wel in om de koopkracht te verbeteren en over het algemeen ook om de armoede te verlagen. Maar sommige partijen kiezen echt voor het volledig afschaffen van toeslagen. Anderen voor een volledige hervorming van het belastingstelsel. Anderen weer verzwaren de lasten op vermogen en gebruiken dat om elders dan weer de lasten te verlagen. Dus er minimumloon gaat bij veel partijen omhoog. Dus er zijn zowel overeenkomsten als ook hele grote verschillen. Als we even inzoomen op de verschillen, dan zie je ook dat de lasten verschillend neerkomen. Bijvoorbeeld bij bedrijven of bij huishoudens. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, je ziet dat een aantal partijen er echt voor kiest om met name bedrijven zwaarder te belasten. Tegelijkertijd, de meeste partijen zullen er naar streven om de lasten op inkomen en arbeid juist te verlagen. Want dat leidt dan uiteindelijk tot ondersteuning van die bestaanszekerheid en de koopkracht. Als je dan kijkt naar de armoede, dat gaat eigenlijk best wel goed bij al die partijen. Ja, het valt wel op. Het is de eerste keer ook dat we die indicator publiceren. We zagen in onze raming voor 2028 een lichte stijging van die armoede. En eigenlijk ten opzichte daarvan slagen bijna alle partijen erin om die armoede, het aantal mensen onder de armoedegrens, omlaag te brengen. Maar de een iets meer dan de ander. Maar er zijn ook weer duidelijke verschillen. Ja, Hans van Tellingen, welkom. Jij bent zelf ondernemer en ook politicus. Dus de perfecte persoon om hier even op te gaan reflecteren samen. Ja. Jouw partij BVNL heeft ervoor gekozen om het partijprogramma niet te laten doorrekenen. Waarom is dat? Nou ja, kijk, allereerst, ik ga al 56 jaar mee in het leven. En ik dacht vroeger, CPB doorrekenen, dat is heel erg nuttig, hè, want dat zijn objectieve feiten. Mm. Maar de vraag is of het objectief is. En de vraag is ook wat het betekent. Als je bijvoorbeeld GroenLinks hoort vandaag, GroenLinks Partij van de Arbeid, die zeggen, ja, fantastisch, we hebben een fantastisch groen programma gemaakt. En dat levert ook nog eens een keertje op korte termijn in ieder geval meer banen op en economische groei. Ja, maar dat is de korte termijn. Op de langere termijn is het zo, de overheidsuitgaven gaan enorm omhoog. De belastingen gaan enorm omhoog. Dus over een tijdje is het zo dat de economie juist helemaal gaat krimpen, juist door dat beleid. Nou, en de VVD en de SGP die zeggen van ja, we gaan bezuinigen. Dus het is goed voor de staatskas. Minder uitgaven, ook gewoon prima. Maar BVNL die zegt van ja, maar wij hebben een aantal zaken in ons programma staan die door het CPB niet worden doorgerekend. Ja. Kijk, allereerst is het zo, BVNL zegt van ja, we willen 20% minder ambtenaren, rijksambtenaren. Nou, dat zijn middenmanagers en hogere managers die weer andere managers controleren, die weer andere mensen controleren. Kunnen ze dat niet doorrekenen? Dat wordt dus niet gedaan, om het zomaar uit te drukken. En de effectiviteit van dat ze doorrekenen... Dat zijn mensen die nou echt wel hebben. Ja, de effectiviteit van die mensen is inderdaad heel erg gering. Het is zelfs een sta in de weg. En als die mensen weggaan, heb je dus een veel krachtvaardiger overheid die ook veel minder geld uitgeeft. Als mensen zeggen, oh, wat erg, dan verliezen die mensen hun baan. Nou ja, in het bedrijfsleven is er werk zat. Dus komt vooral in het bedrijfsleven met een echte baan werken. Overigens, ik ken een heleboel ambtenaren die ook fantastisch werk verrichten, wil ik er ook even bij zeggen. Maar wat BVNL ook nog meer vindt, is dat stikstoffonds van 25 miljard... dat vinden wij eigenlijk gewoon onzin. Want het stikstofbeleid heeft geen grote positieve effecten, alleen maar negatieve effecten. Hetzelfde gaat voor de klimaatregelingen. 35 miljard, die kunnen we ook gewoon bezuinigen. Dus die geven wij niet uit. Nou, dan zou het CPB kunnen zeggen van ja, maar dan wordt het veel warmer. Moeten we de dijken versneld ophogen. Dat is ook een heleboel geld. Maar ja, mensen, we hebben het over. Wij als mensen, ik ben geograaf, van origine. Mm. Wij als mensen kunnen dat klimaat niet significant beïnvloeden. Het zal de komende tijd waarschijnlijk nog een stukje warmer worden. Maar wij mensen hebben daar geen invloed op. Dus ja, dan kunnen die klimaatregels eigenlijk ook van tafel. En dan kun je gewoon geld mee besparen. En er zijn een heleboel andere dingen waarvan wij zeggen van, daar kun je geld mee besparen. Bijvoorbeeld minder asielzoekers. Een vlaktax willen we invoeren. En op de lange termijn zal dat een veel betere en slagvaardiger en zuiniger overheid opleveren. En uiteindelijk is ons verhaal kostenneutraal, of we houden zelfs geld over. Dus geen begrotingstekort, maar een begrotingsoverschot. En dat is waar wij voor staan. Nou, in je verkiezingspraatje zit er in ieder geval hartstikke goed. Ja, je hebt het ik heb geen eens gehoeven, het gaat vanzelf. Ja. Ja. Topkandidaat. Ja. Maar even terug naar dat CPB dus. Mm-hmm. Sinds 1986 rekenen zij partijprogramma's door, verkiezingsprogramma's. Ja. Er zijn partijen die ervoor kiezen om dat wel te doen, partijen die ervoor kiezen om dat niet te doen. Mm-hmm. En wat zegt het over een partij of die wel of niet het laat doorrekenen?
men denkt geloofwaardigheid ermee te verkrijgen. En misschien dat dat in 1986 ook weer het geval was, toen het CPB ook nog veel onafhankelijker opereerde. Nu denk ik dat het ook ten nadele van je eigen partijen kan zijn. Want het zijn eigenlijk de gevestigde partijen die het laten doorrekenen. En de nieuwkomers met duidelijk andere ideeën die dat niet doen. Ja, en als wij het bijvoorbeeld zelf gaan doorrekenen, komen we juist wel op een heel goed en positief resultaat uit. Dus ik denk dat daar de crux zit. Ja, en er zijn steeds meer partijen die het niet laten doorrekenen. Zegt dat nog iets over een trend in de maatschappij? Ik denk... Ik denk het van wel, ja. Die trend die zal er inderdaad wel zijn. Maar misschien dat het over 4 jaar of over 2 jaar... als er weer verkiezingen zijn, dat ze heel goed kunnen, dat het weer anders wordt. Maar de doorrekening is in feite een farce. Het is een hypothetisch iets. Pas als jij een coalitie gaat vormen, dan heb je een aantal plannen. En dat lijkt me dan juist een moment om het wel goed te gaan doorrekenen. Want dan ga je dus daadwerkelijk beleid uitvoeren. 100% je eigen beleid uitvoeren, dat is voor geen enkele partij gegeven. Dus ik zou zeggen, doe die doorrekening als er een coalitie is gevormd. En dan zul je uiteindelijk wel met resultaten komen waar je wat aan hebt. Zo van, dat is misschien wat nadelig, laten we dat een klein beetje gaan aanpassen. Maar op dit moment is het een theoretische exercitie die daadwerkelijk weinig tot niets zegt. Ja, Arno, ben jij het daarmee eens? Ja, laat mij maar zeggen, want straks word jij politicus, moet je in het kabinet. En dan krijg je met die ambtenaren te maken. Jij kan het niet zeggen, dan zeg ik het maar. Als je nu kijkt bij overheden hoe daar wordt gewerkt en welke privileges die ambtenaren hebben, het is echt van de zotte. Ja. Er zijn heel veel ambtenaren die heel goed werk doen. Politieagenten, militairen enzovoort. Daarvan kun je ook zeggen dat zijn ook ambtenaren. Over die mensen heb ik het niet. Het zijn inderdaad de mensen die bij inderdaad in die kantoren zitten. Hoe hun lui lekker leventje, het is gewoon een groot schandaal. Ja. En daar moet een keer hard de stofkam doorheen. Een bedrijf zou zo niet overleven met al die nutteloze managementlagen. En een enkele ambtenaar die ik dan spreek, ook zo'n topambtenaar, die lacht er dan ook wel een beetje om. Zeggen ze, we werken hartstikke hard, joh. Ja. 10 tot 11. Daar kan een ontiegelijke hoeveelheid efficiëntie kun je daar... Minimaal 20%, vinden wij. Nou. Oké. Ook dit gaat weer meer... geen leuke reacties opleveren, dat realiseer ik me. Maar die overheid, ook qua geld, die loopt uit te voegen, die barst uit te voegen. Je hebt nu een inkomensval, dus vanuit bij een modaal salaris. Als je dan meer gaat werken, krijg je zoveel belasting dat je letterlijk niks overhoudt. Dat demotiveert mensen om te werken. Je bestraft mensen om te werken, zodat je ambtenaren een salaris kan geven die niet zelf knetterhard werken. En dan inderdaad, op een gegeven moment ga je afvragen, moeten die ambtenaren dan niet zelf aan het bed? Ja, maar heeft het zin om het door te rekenen? Hoe belangrijk is het dat het doorgeberekend wordt? Die durf ik niet aan. Okay, nou, wat mensen ik weet het niet. Ook moeten begrijpen, is dat dus die grote partijen die het wel doen, ook hun verkiezingsprogramma of hun partijprogramma daarop inrichten. Die weten van, het CPB gaat doorrekenen. Die houdt met deze waarde rekening. En dan schrijven ze die kant op. Als ik vroeger een toets had op de Universiteit Leiden, dan ging ik ook van tevoren leren op basis van wat ik verwachtte dat er op die toets zou komen. En dat was de output die er daarna uitkwam. Ja. Maar dan hoef je me niet 2 weken later nog te vragen om dat opnieuw te doen. En zeker niet in de praktijk het laten uitvoeren. En dat denk ik dat hier ook plaatsvindt. Ja. Dat men dus het speciaal richting die toets van het CPB opstelt. Dan komen daar hele mooie cijfers uit. Maar in de praktijk rammelt het aan alle kanten natuurlijk. Ja. En vandaag publiceerde je met een opiniepanel vandaag een onderzoek over hoe kiezers denken over het doorberekenen van verkiezingsprogramma's. En hier zie je in het groen dat het gros van de kiezers het enigszins tot heel belangrijk vindt. Wat zegt dat over de stemmers, dat zij daar toch wel naar kijken? Ik ben zelf natuurlijk onderzoeker, dus er is ook een hele grote groep die daar twijfels over heeft in ieder geval. Ik denk dat dit nog een beetje een ouderwets beeld is, dat mensen niet beseffen. Het beeld dat David eigenlijk beschreven heeft, is dat programma's ook een beetje zijn toegeschreven naar de doorrekening van het CPB. En dat ze er allemaal mee kunnen scoren. Maar uiteindelijk is het inderdaad gewoon partijpolitiek. En heeft het weinig te maken met de realiteit. Dus de kiezer snapt het niet helemaal, is dat wat je zegt? De kiezer snapt in principe alles. Dus daar moet je ook gewoon rekening mee houden. Maar niet iedereen gaat al die partijprogramma's doornemen. Ik ben wel zo iemand, misschien niet allemaal, maar een heleboel,
Ja, en dan kun je op basis daarvan een oordeel geven. Ik denk dat het partijprogramma meer aan moet geven, zo van die kant willen we op met de maatschappij, met de samenleving. Bijvoorbeeld een heleboel partijen nu, maar zeker ook wij. Ja, we moeten het zeker anders doen dan de afgelopen jaren. In ieder geval de afgelopen 6 jaar hebben beide kabinetten Rutte 3 en 4 en Kaag er een potje van gemaakt. Nou, en dat geeft dan een denkrichting aan met bijvoorbeeld meer vrijheid, minder belastingen. Dus ondernemers moeten weer beloond worden. En uiteindelijk levert dat meer werkgelegenheid op. Een rijkere schatkist, zelfs met lagere belastingen. Want als de bedrijven meer geld gaan verdienen, gaan ze ook bijvoorbeeld meer vennootschapsbelasting betalen, winstbelasting. Dus uiteindelijk komt het de hele samenleving ten goede, met ook nog een keertje gelukkige en blije mensen. Ja, dat kan je nou wel zeggen. Maar één vraag komt naar aanleiding van een onderzoek dat de kiezer het zelfs als misleiding kan ervaren. Ja. Hoe zorg je dan dat je toch het vertrouwen daarin houdt? Ik begrijp je vraag niet, sorry. Eén vandaag zegt onvrede bij kiezers over het niet laten doorberekeningen van verkiezingsprogramma's. Je wordt misleid als kiezer, dus hoe behoud je toch het vertrouwen van de kiezer? Door gewoon een heel goed verhaal te vertellen en een eerlijk verhaal te vertellen, een integer verhaal, wat je van plan bent met de maatschappij en dus ook met bijvoorbeeld de financiële zaken. Als je dat goed kunt doen, dan denk ik ook dat je vertrouwen wint bij de kiezer. Ja. Want je hebt er al een heel lijstje met dingen die je gaat doen. Nou, dat zijn eventjes de redenen waar wij geld op gaan besparen, de onderwerpen. Asielstop, 24 miljard? Ja, nou ja, precies, 24 miljard. Dus in ieder geval een stuk minder asielzoekers. Als die toch komen? Ja. dan kost dat inderdaad geld. Dus je moet het beleid aanpassen. En dan komt het ten goede aan de samenleving. Je kunt niet iedereen toelaten. Ik denk dat links en rechts het daar inmiddels over eens is. En dat staat verder los van het feit dat ook ik geraakt ben door mensen die moeite hebben om een goed leven te hebben. Dus die moet je natuurlijk steunen. Maar misschien kun je dat beter in de regio oplossen dan dat we dat hierop gaan lossen en dan met z'n allen in Ter Apel gaan zitten. Daar wordt niemand blij van, ook die mensen zelf niet. En de EU-bijdrage gaat eraan? Ja, de netto-bijdrage van Nederland bedraagt 6,5 miljard aan de EU. We betalen meer dan dat we ontvangen. Ik vind gewoon op zijn minst dat dat naar nul moet. Ja. Dus ook dat is een onderwerp. En weet je, als het over de Europese Unie gaat, moet je af en toe ook nee kunnen zeggen. Dan zijn er van die mensen, ja, maar dan word je eruit gekieperd. Onzin. Nederland is een wereldmacht, een economische wereldmacht. Als wij een keertje nee zeggen, als het niet in het belang van Nederland is, ja, dan moeten ze dat gewoon maar accepteren. Dan wordt er wat gegrond. Is dat het standpunt van BVNL dan? Af en toe nee zeggen tegen de EU? Dus niet eruit? Nee, ons standpunt is een volksraadpleging, een referendum houden onder alle Nederlanders. En op basis van dat referendum nemen wij een besluit of we wel of niet uit de Europese Unie willen. Dat was met Engeland destijds. Ja, maar mijn persoonlijke mening is, en dat is ook de mening van sommige BVN'ers, en anderen denken daar misschien nog net even wat anders over, is zo van ja, tot die tijd moeten wij wel de lusten hebben van de Europese Unie. Ja, maar het is niet andersom, hè? Ja. Nee, maar nu hebben we meer lasten dan lusten, dus dat moet omgekeerd worden. Tot pak en beet 1992, dat is ongeveer jouw geboortejaar, geloof ik. Exact. Ja, oké. Hadden wij misschien meer lusten dan lasten van de Europese Unie. Toen heette het trouwens nog Europese Economische Gemeenschap. En daarna is dat omgedraaid. Dus wat dat betreft moeten we dat weer zien om te keren. En als het echt niet gaat, dan moeten we er desnoods uit. Maar laten we eerst het volk vragen naar hun mening daarover. Dat is het officiële BVNL. Hebben we niet al een keer een mening gegeven over een Europese grondwet, et cetera? Ja, maar dat was niet in of uit de Europese Unie, maar wel dat wij tegen die grondwet hebben gestemd. Ja. Met een behoorlijk ruime meerderheid van 61,3%. Ik heb niet de illusie dat er veel mee gebeurt met zo'n volksraadpleging, om heel eerlijk te zijn. Nee, maar daarom moet ook dat referendum worden ingevoerd. En dat moet ook echt een correctief referendum zijn. En natuurlijk, alleen als het een belangrijk onderwerp is, dan moet je wel voldoende steun krijgen onder de bevolking dat er überhaupt een referendum kan komen. We gaan niet over de schuurdeur van de achterburen praten. Daar gaan we geen referendum over houden. Maar dit soort essentiële zaken moet gewoon het volk voorgelegd worden. Dat vinden wij. Ja. En als het dan ja is, als ze dan zeggen ja, we willen dat. Nou ja, dan geven we daar gevolg aan. Ja. Ja, dan het zal erom hangen trouwens. De conclusies van het CPB op de doorrekeningen. Over het algemeen gaat de portemonnee van de burger er dus op vooruit. Maar wel ten koste van ondernemingen, waarbij de lasten veel omhoog gaan. Wat is jouw analyse hierop, Arno? Sorry, ik kan dat moeilijk lezen. Ook een leesbril. Ja. Links, groen, gaan ze erop vooruit. Rechts? Even kijken. VVD wil het allemaal zo houden, als ik het goed begrijp. En bij Volt krijg je dus gigalasten. Ja. Ja, het gevaar bestaat dus eigenlijk net als met
met dat Indiaanse stikstof. Er komt wel een punt dat bedrijven er ook genoeg van hebben. En ik denk dat je daarvoor moet waken. Dus als je ze enorm gaat belasten. Er wordt heel vaak gezegd, je moet belasting op arbeid verlagen. En dan kun je bijvoorbeeld vervuilende belastingen invoeren. GroenLinks wil dat ook heel graag. Het is natuurlijk bloedlink als men het signaal dat je daarmee gaat wil uitstralen. Als mensen dat ook gaan oppakken. Als we nu allemaal stoppen met autorijden, roken en drinken en dat soort dingen. Dat heeft een enorm budgetair effect. Ja, Hans, de ondernemer gaat er dus op achteruit in die zin. Wat is jouw kijk hierop? Nou, daar durf ik wel een scherpe uitspraak over te doen. Dat vind ik schandalig. Ja. Want zonder ondernemers zijn er uiteindelijk ook minder inkomsten voor de schatkist. Is er minder werkgelegenheid. En als er minder inkomsten in de schatkist zijn, is er ook minder geld voor leuke dingen voor de mensen. Dus juist die lasten verhogen leidt ertoe dat in de toekomst er minder lasten worden afgedragen. En de maatschappij zal dan in de armoede vervallen. Dat zal niet van de ene op de andere dag gaan. Maar we gaan in ieder geval de verkeerde kant op. Hoe lager de lasten, hoe beter. Hoe minder regels, hoe beter. Natuurlijk, er moet een soort marktmeester zijn dat je aan bepaalde regels houdt. Maar ondernemen moet zoveel mogelijk vrij worden gelaten. En dat komt uiteindelijk ten goede van iedereen. Ook de mensen die op een linkse partij stemmen. Dat beseffen ze nu misschien nog niet. Maar ik ga proberen om die mensen daar uiteindelijk toch van te overtuigen. Ik blijf een optimist. Goed, heel erg bedankt, Hans. En voordat we afronden met deze uitzending, gaan we nog heel even naar Flavio, die een belangrijke boodschap voor ons heeft. Ja, zeker, Ancilla. Ik wil graag iets met de kijkers delen. Want ik heb onlangs een interview gedaan met Alistair Overeem, die sinds gisteren live staat op onze website en natuurlijk op de social media kanalen. En dat interview heeft mijn leven veranderd. Dat is best wel een onthulling, want wat is er namelijk gebeurd? Ik heb met Alistair gesproken over het feit dat hij verkiesbaar is, dat hij dus een nieuwe wending in zijn leven heeft. Hè. Als vechter is hij nu andere dingen aan het doen. En hij houdt zich bezig met het vraagstuk dat mensen te veel gebruik maken van de mobiele telefoon. En ik vroeg hem dus in dat interview, wat is er nou eigenlijk mis in Nederland en in de wereld? En hij zei, mensen zitten te veel op hun telefoon. En in eerste instantie dacht ik, Alistair, is dat nou echt alles wat je hebt? Totdat een paar dagen later mijn telefoon uit mijn handen viel en die dus stuk was. Dit is die telefoon, dat is een iPhone die ik niet meer in gebruik heb. Want het bijzondere is dus, ik ben dus sinds kort over op een telefoon, een Cat, die alleen nog maar kan telefoneren en sms'en. Ik ben dus uit de Matrix. En daar ga ik binnenkort meer over vertellen, want dat is een hele belangrijke ontwikkeling in mijn leven die heel positief is. Ik heb meer aandacht voor dingen. Maar dat gesprek met Alistair ging onder andere over dit onderwerp. Maar in dat gesprek hadden we het ook over de meetup, de Blackbox meetup, 25 november aanstaande, waar Alistair dus aanwezig is. En daar hebben we een challenge met elkaar afgesproken. Want Alistair wordt ook getraind door Wim Hof, die aanwezig is. En op de meetup hebben we dus op het podium ook een ijsbad aanwezig. Want normaal gesproken worden daar op zondag mensen gedoopt. Het is namelijk een kerk, een heel groot gebouw waar ook kerkdiensten worden gedaan op zondag. En er is dus een ijsbad. En Alistair gaat proberen om een uur in het ijsbad te gaan. En ja, ik ben natuurlijk door hem uitgedaagd om ook in het ijsbad te gaan. En daar heb ik een leuke video voor. De deal staat. Wat was dat weer? 25 november? 25 november, de Blackbox Meetup. Ga je ook mee? Wat, hè? Ik zit wel regelmatig in het water hier in het IJsselmeer. Maar dat is natuurlijk nog steeds plus. Hij gaat het doen. Misschien moet ik het wel doen. Kan niet achterblijven nu, hè? Alistair Overeem, wat doe je me aan? De deal staat. Wat was dat weer? 25 november? 25 november, de Blackbox Meetup in gebouw 055 in Apeldoorn. Je kan op de website een ticket bemachtigen. Het wordt heel bijzonder, heel veel interessante sprekers. En dus een ijsbad. En ik heb me dus net laten overhalen dat ik dus ook erin ga. Ik moet het nog even verwerken. Wim Hof is er ook. Kijk even op onze website wat er nog meer is te beleven. En Alistair, tot 25 november dan. Ja, ice, ice, baby. Het wordt ijskoud, want ik ga dus dan in dat ijsbad met Alistair Overeem en Wim Hof. En er kunnen ook mensen mee in dat bad. Dus ik roep bij deze iedereen die interesse heeft om het eens te ervaren om in een ijsbad te zitten, op om natuurlijk een kaartje te kopen voor de meetup.
En er is medische begeleiding, maak je geen zorgen. En Wim Hof is erbij om je natuurlijk daardoorheen mentaal te coachen. Maar als jij denkt, ik wil het een keer meemaken, zorg dan dat je ervoor dat je erbij bent 25 november. Maar ik wil graag ook eventjes een beetje meer duiding geven over dat event. Hè, want er is echt een heel groot programma. Ik noem het even op. We gaan het hebben over mediacensuur en cancel culture. Met Arnold Karskens, Raisa Blommestein, Karel Beckman is aanwezig van de andere krant, Ab Gietelink. We gaan het hebben over de toekomst van de zorg met het artsencollectief. Het onderwijssysteem komt aan bod. Het belasting betalen, is dat terecht of is dat diefstal? Privacy, bitcoin, de verkiezingen, de uitslag met Maurice de Hond wordt besproken. En de eindtijd met Peter van der Weert. Dat is een uitzending een tijd geleden die heel bijzonder goed gescoord heeft. En daar gaan we nog een verdiepingsslag over maken. Maar ook virus versus terreintheorie. Ik had vandaag Theo Schetters nog aan de telefoon, een immunoloog. En die gaat in debat, of in gesprek zou je kunnen zeggen, met dokter Maarten Klatten. Een man die dus de andere kant van het verhaal wil belichten, de terreintheorie. Het is namelijk een mythisch verhaal dat Louis Pasteur, de man die staat voor de virustheorie, op zijn sterfbed zou hebben gezegd: ce n'est pas le grain, c'est le vaccin. Le vaccin wou ik zeggen, c'est le terrain. Dus het terrein. En dat betekent in feite dat volgens dat standpunt van Maarten Klatten het zou betekenen dat het vooral de omgeving is die ziekmakend is en niet het virus. Nou, daar heb ik heel veel verzoeken over gekregen van mensen in het verleden. Om daar eens een uitzending over te maken, nou, dat heb ik nog niet gedaan. Maar we gaan op de meetup daar dus aandacht aan besteden. En verder, Sjors van Houts is aanwezig. We gaan hele leuke dingen doen, ook met Hart voor Humor. En er is een avondprogramma. Ik ga ook nog heel even draaien. Cees Hamelink gaat ook nog jazz performance doen met Professor and Friends. En als afsluiter ook superleuk, de laatste act, de DJ Jean act. DJ Jean, de wereldberoemde DJ, komt ook een performance geven tussen 11 en 12. Dus goed om te weten, er is dus een middagprogramma en er is een avondprogramma. Je kan een combinatieticket kopen, maar je kan dus ook een aparte ticket kopen voor de middag of alleen voor de avond. Ik zou zeggen, ga snel naar de website, want het gaat heel erg hard. En het is echt bijzonder om erbij te zijn. De Black Box Meetup 25 november aanstaande in Apeldoorn. Goed, heel erg bedankt Flavio. Ik zal zelf ook een workshop privacy geven samen met Wesley Feit. Ik kijk er heel erg naar uit om jullie daar ook te zien. Heren, zijn jullie ook bij de Black Box Meetup 25 november? Absoluut. Alleen als ik geen ijsbad hoef te nemen. Afgesproken. Oké, okay, ja. Ik heb ergens een optreden. Oké. Okay. Nou, we zullen je missen, Brabant. Arno. Goed, dan wil ik jullie heel erg bedanken voor jullie komst. David Poerstra, Hans van Tellingen en Arno Wellens. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending. We zijn er aanstaande vrijdag weer om 7 uur. Deel deze uitzending met zoveel mogelijk andere mensen. Daarmee help je ons enorm. Bedankt voor het kijken. Ik wens je een fijne avond en graag tot vrijdag. Na het grote succes van de eerste Black Box Meetup stond één ding vast. Dit smaakte naar meer. Meer verbinding, meer verdieping, meer debat. En dat gaan we doen zaterdag 25 november. Hier in gebouw 055 in Apeldoorn. In deze grote zaal passen ruim 1000 mensen en zullen we plenaire talks doen met onder andere Alistair Overheem, Wim Hof, Matthias de Smet, Sjors van Houts, Maurice de Hond, Arnold Karskens, Igor Beuker, Raisa Blommestein, Chef Huibrechts en many more. Ja, je zou bijna denken dat het om een Free Fight gala gaat, maar niets is minder waar. Eerder een Free Thinking gala, want naast de talks in de plenaire zaal zullen er ook breakout sessies zijn. Paneldiscussies in de andere ruimtes. En dat gaat over de grote thema's zoals de toekomst van de zorg, het schoolsysteem, mediacensuur en cancel culture, virus versus de terreintheorie, soeverein leven zonder belastingen, de eindtijd, de toekomst van het MKB, maar ook de uitslag van de verkiezingen komt aan bod. En tot slot uiteraard een knalfeest die tot in de late uurtjes zal doorgaan met een bekende DJ. Zorg er dus voor dat je een ticket bemachtigt van het event van het jaar 2023 met meer verbinding, verdieping en debat. We're back.